Tera Kuper is een van die vrijwilligers. De jaren met haar hond Prins gaat ze geregeld op bezoek bij dit verzorgingshuis op het Jereveen. Hier kom je tot rust, hier gaat je hond aan het werk. Er wordt van de hond eigenlijk weinig gevraagd in de zin van je moet dit kunnen of dat kunnen. Dus dat maakt het wel heel erg bijzonder. De hond mag zijn wie die is. En jij bent als begeleider, mag je erbij zijn. Goedemorgen mevrouw. Kijk. Bij Anna Schotanus ben ze wies, maar de meesten die maar haar een best del komen. De meesten die bloeien er helemaal van op. Die hebben vaak zelf vroeger een hoenhond. En ja, in een verpleeghuis kunnen we nog een keer die huisdieren. Dat kan net. Er wordt heel goed zoen naar een goede match tussen besten en bewoners. Zo zijn er honden die houden van actie, die houden van spelletjes. En zo zijn er honden die houden van knuffelen. En Prins hoort bij de laatste. Ik bedoel, als je dan een vrouwtje zit en de hoen komt eraan en ze krijgt een glimlach op het gezicht. Nou, daar deug je het voor. Dat kietelt.